Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Overnight. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, een van harte goede dag. Ik ben vandaag de PWO-gebouw en dat is het gebouw waarbij dus vandaag een persconferentie wordt gehouden. En de persconferentie gaat dus over het overhandiging van het actieprogramma Herstelbetalingen voor het Nederlandse slavernijverleden. We zitten dus hier met de leden die dus daarover zullen praten en zometeen zal de persconferentie beginnen. En dan breng ik u dus enkele sfeerbeelden toe. Om te zorgen dat al deze zaken gebeuren. Er is nog een hele hoop te vertellen, maar het punt is dus dat ik moet zeggen dus dat wij de Nederlandse ambassadeur op de ambassade hebben gevraagd om dat actieprogramma in te kunnen dienen. Ik meen dus dat na een kwartier wij al een app binnenkregen, of iets misschien wat later, dat het kan. En het wordt dus maandag om 11 uur aan de Nederlandse regering aangeboden door tussenkomst van de ambassadeur. $30. En die 30 miljard US-dollars, schrikt u niet, dat is slechts 1,8% van de reparaties waar Suriname recht op heeft. Volgens dit rapport, geschreven door top-Amerikaanse deskundigen. Dus 98,2% van de reparaties die gaat naar de gemeenschap in Suriname. Waarvan alle Surinamers kunnen profiteren. En de bedragen gaan wij straks bekijken. De bedragen die berekend zijn voor Suriname ga ik u doorgeven. Bij een rekenrente van 2,5% die berekend is door de Brettel Group. Het bedrag is, even kijken, laten we eerst nagaan wat volgens de Brettel Group Nederland moet betalen. Of nee, we beginnen bij wat de 13 landen moeten betalen aan herstelbetalingen, aan nazaken. Men komt tot de conclusie dat in US-dollars van 2020, let wel, we worden geconfronteerd met Amerikaanse dollars van 2020. En dat wil dus zeggen dat wanneer je de middelen hebt, dat je ze goed moet beleggen. Want anders wordt het steeds minder. Want de depreciatie tussen 2020 en 2025, die kunnen we zonder meer berekenen of later berekenen. Maar je moet jezelf beschermen tegen mogelijke devaluaties. Dus het totale bedrag aan reparations is 99.900 miljard US-dollars. Het is een bedrag dus dat we ons niet kunnen voorstellen.
Dat is bij een rekenrente van 2,3%. Bij een rekenrente van 2,5% is het 130.743 miljard US-dollars. Dan rekent men voor Nederland, voor de slavenhandel en slavernij die Nederland heeft gehad hier in Suriname. Daar stelt de groep dat de claim is 4.886 triljoen US-dollars. Ja, per jaar komt dat neer op 195 miljard US-dollars. Bij een rekenrente van 2,5% komt het herstelbedrag neer op 2780 miljard US-dollars. Dit is dus voor de rol die Nederland heeft gespeeld in het kader van de slavernij. En dan laten we een paar dingen vergelijken. Wanneer wij praten over 2780 miljard US-dollars, dan kan ik u meegeven dat het bruto binnenlands product van Suriname, dat is in 2024 was dat 3,5 miljard US-dollars. En dat bedrag dus dat aan herstelbetalingen moet worden betaald, dat is 800 keer wat wij in Suriname per jaar produceren en verdienen. Dus dat geeft de verhoudingen aan. U weet dus dat er een FID is getekend op 1 oktober van het vorig jaar door Total voor mensen dat er flyovers moeten komen, dat er een diepzeehaven moet komen, dat er 18.000 woningen moeten worden gebouwd en nog zoveel andere dingen. Deze zaken zijn niet gerealiseerd. Zijn ze realiseerbaar? Wij zeggen het is realiseerbaar. Alleen moeten wij de guts hebben en we moeten de ballen hebben om te zorgen dat die herstelbetalingen er komen. Een paar dagen geleden hebben wij in een dagblad gelezen dat meneer Wakerberg, ik denk dus dat hij nu zit bij Opsu, Celsius Wakerberg, ja, want de Wakerberglijn, dus Celsius Wakerberg, dat is, zegt dus dat er treinverbindingen moeten komen om het binnenland te koppelen met het voorland van Suriname. Wij ondersteunen die gedachte. Wij gaan verder en zeggen dat er over het hele land van Suriname een infrastructuur moet komen van railways en van wegen. Is het te financieren? Ja, het is te financieren met herstelbetalingen. En laat mij nadrukkelijk zeggen, herstelbetalingen zijn geen gift. Herstelbetalingen zijn geen ontwikkelingsgelden. Het is geen ontwikkelingshulp. Herstelbetalingen zijn rechten die inheemse, nazaten van inheemse en nazaten van tot slaafgemaakte Afrikanen hebben. En die rechten, die schade die zij hebben geleden, is berekend en is vastgelegd voor onder Suriname in het Brettel Report, dat in 2023 is gepubliceerd. Als zijnde het tweede kwartaal van 2025. Dan zal het actieprogramma aangeboden worden aan de
de Nederlandse regering, door tussenkomst van de ambassadeur. Vervolgens zal ook in het tweede kwartaal, in het tweede kwartaal ook natuurlijk van april, mei, juni, zal dat actieprogramma aangeboden worden aan de voorzitter van de Nationale Assemblée, het zal worden aangeboden aan de president en het zal aangeboden worden aan de vicepresident. Vandaag is het de bedoeling dat het actieprogramma aangeboden wordt aan de politieke partijen in Suriname. De politieke partijen die hier niet aanwezig zijn, zullen per digitale post dat actieprogramma ontvangen. Dat actieprogramma is bewust niet aangeboden aan politieke partijen dat zij hun programma's zouden schrijven. En waarom niet? Omdat wij weten dat de programma's van de politieke partijen meestal geen punt zijn van discussie. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Hoe pijnig man, maar die man niet veilig staan. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Coronaband en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo!